What a loving God is He. Out of His great love He lifts me up, stuck my feet on a sturdy rock. Out of His great love I learned the meaning of salvation. Out of His great love, now I shout His praise through all my days, for His endless mercy. Good morning, Sola. It's John Peters here. Vandaag is mei de 17e. Als Plautdietsch Mars, we gaan naar wieder en gedanken is Gottes woord, het het boek Jonah. Set my feet on a sturdy rock. Out of His great love I've learned the meaning of salvation. Out of His great love, out of His great love He picked me up, set my feet on a sturdy rock. Out of His great love I've learned the meaning of salvation. Out of His great love. Amen. We wensen je God te zien. En we kijken hier naar waar en God zijn woord nemen. Dan zijn wat we doen kunnen uitschatten. God zijn woord jet helemaal uit te schatten. Maar wat helemaal larig. is immer wat niet, wat frischer. Ik leer hem veel meer nu van Jonah. En gehoorzaam zijn. En wie God is. En zo wieder. Dus dankzij voor aanschulden hier. 1250 KIKZ. So we hadden vijfmaal dat God geeft Jonah een bevel, een order. Hij zal naar de grote stad Nineveh gaan en vertalen die dat evangelium. Vertalen die van God en brengen die te buise. Die zullen zich bekeren te God. Waarbij Jonah had andere plans, andere ideeën. Hij legt dat volk weg dat wie Israël een vriendschap. Ze hadden een krieg gehad tegen die. En zo Jonah zal een Boston nennen, maar hij steigt uit in Oosten nennen. Koopt zich een ticket, een schipticket bij Joppa en op een schip weg naar Tarsus. Alright. Excuse me. Maar wie deden ons ook denken houden dat we best van God weggaan. Psalm 139 redt van klein en woede best, de diepste slag, de hoogste hemel. Die op meer, die kost niet van God weggaan, want God is allerweg, niet zo? En we weten dan ook dat je heeft een grote storm op dit schip. En deze ervarende zegelmannen, wat op een schip nog levenstijd geschaut hadden, die weer de storm veranderd. Die weer het graf. Die hebben dingen even zee gekletterd. En meer neemt en dat het schip wat lichter wordt. En vangen ze aan te beden en te offeren te ere Jata. Dit weer een godloze mensen. En de kapitein die zegt zich nog een Jonah wat u inslaapt. We deden ons een beetje verhouden. We deden ons een beetje vervieren. Dat wanneer Jonah als eigen was. En hafelijk. En slachtig geweest en je hoort dat wel een mens ver om te slopen, niet zo. En hij slaapt u in. En in storm. En zo, nu komt de kapitein, roept die God aan. En zo deze mannen, die hebben een idee op dit schip. Zijn ze wel mal lassen trekken, wel mal lassen, en zijn wem schuld het is, dat het zo'n storm geeft. Alright, so ze doen lassen trekken, en je weet het nog, dat traf Jonah. So ze vertellen hem. Wat is de oorzaak dat dit schiksal, dit trouble op ons gekomen is? Wie best die? Wat voor een arbeid is die? Van wie komt? Van wat land best? Van wat van de soort mensen best? En Jonah deelt zich zijn zeugnis hier met en zegt, ik zie een Hebreeër, een Israëliet. Ik doe God aanbidden, de God van hemel en de God van het meer, van het drie land. De God, een andere weer de God wat alles gemerkt heeft. Dit, dat zegt het vers 10, dit erschrak het. En vroegen ze aan mij van, wat hast je gedaan? En hij had het al verteld, zegt het hier, dat hij weer niet gehoorzaam was te God. En zo dat de storm, die wordt ooier, die wordt slechter. En ze proberen nog waar in het land te komen. En dat is bloos naar Amerika gezegd. Wordt bloos slechter. Dan vragen ze aan,
Jonah, wat zullen we te die doen? En wat kunnen we doen? Dat de storm wat ik doe. Well, Jonah zegt, neem me en schmiet me een meer aan. En dan wordt het ruhig worden. Dat is mijn schuld dat deze grote storm op eentje gekomen is. En hier wijst dat deze gottloze mannen zo te zijn, wat niet nur Gott aanbeten deden, die hadden een goed hart, because die probeerden danach te regelen, te rodelen zullen zijn, te rodelen, om wat in land te komen, over de storm, die was plus Villa en Villa. En dan fangen ze aan te Gott te schreien en zeggen ze, Herr, du uns nicht strafen für diesen Mann sein Leben nehmen. Du uns nicht verantwortlich halten, wenn wir dann hier unschuldig Blut verjäten. Wo du Herr hast gedaan wat die wohlgefällig ist. Und dann nehmen sie Jonah, schmieden ihn über am Schiff und fuhrt's als der Sturm über, fuhrt's als Friede auf dem Meer. Und dann gibt es eine Notfolge hier. Das Resultat wäre, dass diese Mann auf dem Schiff fangen an Gott an zu beten. Die den Gott ein Opfer bringen und die den Gott versprechen, für ihm zu leben. Dan zag ik dat toch ganz kort, een klein versje, dat is wat de kinderveerten interessiert. Dat Gott hat een grote Vers gemerkt en dit kwam en schluckt Jonah ab. En Jonah weer in den boek van den Vers, 3 deel en 3 na. En wie würden vielleicht sagen, een grote Wohlvers of zo, niet zo. So, wat kunnen we hier leren van deze geschichte? Well, wir haben hier ein sehr feines Bild von wo ein Mensch eingehorsam ist und der über nicht so reich büße. Wir haben uns die letzten paar Monate vergeführt von Judas. Judas, den das Leid, was er getan hat, aber er nicht erreichte Buße. Wegen der Buße sich bekehren, das meint stilhalten, anwenden und an Jesus kijken, Jesus navolgen. Petrus deed dat. Petrus luid, blijft aan en laat zich terugbrengen van Jezus Christus. Judas deed ook een wissesaard buße, waarbij nam zich dat leven. Nu hebben we hier nog een man, dat speelt zich zo in dat leid, maar vielleicht nicht really, so zu sein, nicht sogar, nicht der echte Buße, nicht so. Hij sagt bloß, wat hij aardig gedaan heeft. En Jonah is hier zo moedloos. En ik geloof, hij was hier zo hoopnungsloos. Schmied me een meer aan. Waarom wil hij niet gezegd hebben, Herr, ik wil me beden te die. Herr, ik wil me dat leid. Ik wil me hier bekeren. Ik wil dienen navolgen waar ik nu ga. Ik, op Engels zeggen, ik heb mijn mind gechanged. Mijn hart, ik wil die gehoorzaam zijn. Sagt er, schmied mir mehr an. Das wie es von Jonah hier haben eine Betternis hat. Gegen Gott, gegen die Fienden von Israel, schmied mir mehr an. So hier wir nicht der reichte Buße. Der reichte Buße ist, Herr, ich habe gefehlt, ich habe mich verstockt. Willst du mein Leben freistellen? Willst du dort stetig von das fertig nehmen, was hier mein Leben bedienen wird? Was kann ich hier noch sagen? Hier ist ein sehr, sehr feines Bild von wo Gott vorabwiesen hat naar den Herrn Heiland Jesus Christus, der ein Tag wird kommen. Weet je, das Alte Testament ist voll von Beispiel, dat ein Tag wird ein Heiland kommen und der wird die Welt raden. Der Arche, wo Noah und seine Familien anbeten, dort ist ein Beispiel von einem Heiland. Wegen diese Menschen werden sicher in der Arche und muten dort. Hier ist noch ein Beispiel von, wo einer sein Leben jaft für andere. Und dann haben die andere Friede. So Jonah muss sein Leben geben hier. Er muss sagen, schmied mir mehr an. Und dann wieviel deel wie hij im Wolfisch? 3 deel en 3 nachten. Der uns nicht denken halten, dat wir ein Heiland. Der heeft zijn Leben für uns. Op een Golgotha, door am Kreuz. En wieviel deel wie hij im Graf? 3 deel en 3 nachten. So hier ist noch ein Bild von unserem Herrn Heiland Jesus Christus. Jesus selbst erwähnt diese Geschichte von Jonah, dat het wie ein Bild von ihm. Und so wir haben hier 2 Dinge, was wir hier von der Kinder nehmen. Eins ist, Jonah hat so der rechte Buße tun.
wat zichzelf bekeren te God en zei me dat het leidt nu welk gehoorzaam zijn. Weet je wat geloven bedient? Veel mensen zeggen, ik wens je voor mij geloven. Weet je wat geloven is? Geloven is plus gehoorzaam zijn. Wenn God een order heeft, dat doe ik. Ik ga niet doen dat ze wat kosten. Ik ga niet doen dat ze worden lachen. Maar wenn God een bevel geeft, ik zie gehoorzaam, weet je wat, dat is geloven. Als mij geloven han, dan zie je bloos mij gehoorzaam. En zo Jonah, dat je niet gewoon der achterbüsse. En tweitens, Jonah wies ons hier een beeld van onze heiland, Jezus Christus, waar hij een dag wordt komen. En de weldraden en die en die. Amen. Nächste Woche mehr fahren wir Jonah in den Wolfisch Banners. 1250 KI Kennzeichen. I've gone astray, I lost my way when I called